Wat Joert bij de vleerbasis van Ljouw Delriepen is, had hem grief sjoen, de Antonov 124. Het gigantische vleertuig had 28 zielen, is 69 meter lang, 73 meter breed en 21 meter hoog. Eerder kwam het tastel in Ljouw, maar dit weekend 2 keer. Voor de leervaffers, beter bekend als de spotters, is het alweer een bijzondere ondervinding. Ik kom alleen eigenlijk om de Antonov 124. Die komt bijna nooit, of misschien wel nooit weer in Leeuwarden. Zo'n enorm stuk gewicht wat daar staat, en nu nog helemaal naartoe, dat met 4 van die motoren, straalmotoren, zomaar de lucht in kan. Hè. Dat vind ik gewoon iets geweldigs. Ja. Dat kan. Hoe lang sta je al te wachten? Ongeveer een kwartier. Ja. Had je al een idee wanneer dat erop stijging gaat? Nou, volgens internet zou het al een uur of 2 wezen. Dus dat kan ietsjes eerder, kan ietsjes later wezen. Dus even wachten. Op- en roenummerbasis wordt het iedereen van de middag heel die drokker. En dan is het vooral een kwestie van wachten en het radioverkeer goed in de gaten houden. De wind is 0208, maximum 16. Roger, copy. Check unit 1018, runway 06. Alleen Nectar voor uw informatie, hij gaat over een uur. Volgens mij zijn dat nou de piloten die net naar binnen gebracht zijn. Want er waren een stuk of 3, 4 mensen die uit een busje stapten en die gingen echt naar binnen. Dus ik denk wel dat dat de afdeling piloten is. Die hebben de broodmaaltijd op, moet je maar rekenen. Het gaat hard gebeuren. Ja, dat kan nog niet lang meer duren. 3 uur is het dan eindelijk Safir. De reus komt in beweging en maakt hem klaar voor de reis richting Sardinië.